Wauw. Jongens, welkom. Welkom bij een nice stream. Welkom bij een nieuwe video. Het is al 2 weken in de vakantie. Helaas. Het is helaas. Iedereen die het vakantie nodig is hoor. Iedereen heeft nou een vakantie nodig. Iedereen is klemerschalen. Nee, klemerschalen. Nou ja, ik ongeveer wel. En ik dacht, jongens, van mij doe je het echt een vakantie Roblox stream van. Dus wat ik dacht is, we doen er even een mooi glasje bij. Want het is vakantie. Het is vakantie. Het is vakantie. Dus ik dacht, ik doe even een mooi glasje bij. Ik weet net waar deze voortkomt. Deze heb ik in mem gekregen. Ja, moet net eten. Oh, wat krijg je eten en een piste crack? Oh nee. Misschien komt straks weer terug. En dan misschien is het nog wel leuker. Of zet het onder eten. Kies ik dan. Maar ik weet niet waar deze voortkomt. Maar wij gaan je het al jaar een beetje vakantie vibes. Roblox games spelen. En als was mij dan. Ik is gezellig mooi dan. En als het net was mooi dan was het net mooi. Maar dat is niet eigenlijk. Maar jongens, welkom weer bij een nieuwe video. Nou ja, welkom bij een nieuwe stream. En de eerste speeltje. Wat wij jullie gaan doen. Want het is vakantie. Vacation story. Vacation story. Zoals ik volgens mij in het vliegtuig crashen. Ik heb letterlijk geen idee. Maar wij gaan zien. Wij gaan zien wat de speeltje inhoudt. Want het is een story game, maar we zijn op vakantie. We zijn op vakantie. Wie hebben wij op vakantie? Dit is wel echt... Oh jee, wat is je druk? Het is je druk. Maar iedereen wel op vakantie zeker. Kan ik hier maar in? Ja, ik kan er nog maar in. Ik ga op vakantie, jongens. Ik ga op vakantie. En ik weet net hoe en wat, maar wij gaan op vakantie. En ik zit daar. Mijn zin hoe gezellig ik hier zit. Yes. Oh, we beginnen alweer. Oh nee. Wel echt een mooi muziekje. Vacation. Oh. Oh ja, wat een mooi... Oh, we zijn al in het vliegtuig. Wauw. We zijn al in het vliegtuig. Wauw. Oh, hier 15... 15E. Ik moet bij 15E zitten. Maar waar is 15E? C. B. Oh, ik moet bij E zitten. Dit is B. B. 15E is dus helemaal achterin. Oké. Ik ga Shin. And most importantly, enjoy your flight. Thank you. 15C. Ik moet E hè. Ik moet E hè. E. 11, 15 zien. Iemand die zit op je plakje. Iemand er zit op je plakje. Hallo? Hallo, je zit op mijn plek.
Je zit op mijn plek. En dan denk ik, ja, zitten, doei. Ze zit op mijn plakje. Waarom zit ze nou weer op mijn plakje? Ze zit op mijn plakje. Ze zit op mijn plakje. Ze zit letterlijk op mijn plakje, hallo? Dit is mijn plakje. Dit is net eerlijk, hallo? Ze zit letterlijk op mijn plakje. Dit is net leuk. Ja, thanks. Dit is mijn plakje. Dit is letterlijk mijn plakje. Hé. Of ben ik nou dom? Nee, want dit is E. Puffje E. Over E. Ze zit letterlijk op mijn plakje. Wauw. Ik kan letterlijk al bijna deden. Omdat iemand op mijn plakje zit. Dankjewel. Iemand die zit letterlijk op mijn plakje. Dit is niet eerlijk. Iemand die zit letterlijk op mijn plakje. En ik mag daar de schuld van nemen. Je is letterlijk... Sja, 15 E. Sja, dit is mijn plakje. En ze pikt gewoon mijn plakje in. Feel free to get out of your seat and explore the plane. Oké. Iemand die zit gewoon op mijn plakje. Nee, dat vind ik net leuk. Iemand die zit gewoon op mijn plakje. En ik moest daarvan... Oh, dit vond ik gemeen. Dit vond ik zo gemeen. Oh, mooi de ding bij de... Nee, Rowan, dit is net grappig. Iemand die zit op mijn plakje en ik moet hier boven mijn gezichtwissel. Daarvan moet ik mijn ding nemen. Dat is toch net eerlijk. Dat is toch net leuk. Uh-oh. Uh-oh. We gaan crashen. Uh-oh. Uh-oh. Nou, mijn plakje. Ladies and gentlemen. It seems that we have an unexpected power outage. Oh, nee. Nee. Waarom zit zij weer op mijn plakje? Ze zit weer op mijn plakje. Dude. You're sitting on my seat. Ik mag gewoon net iets. What is that on the right engine? Ik heb geen idee. Oh nee. Eng monster. Eng monster. En ze wat weer op mijn... We are going to die. We give it there, jongens. We give it there. We give it there. En ze zit weer op mijn plakje. Ze zit gewoon op mijn plakje. Uh-oh, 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 uh-oh. Ik moet voort. Wat is het live? Mijn live gaat goed. Alleen nog iemand die zit op mijn plakje. Dat is net leuk. Ik weet niet waar die persoon... Waar is die persoon? Waar is die persoon? Waar is die persoon? Hallo? Persoon? Please? Ik weet niet waar die persoon is. Oh, die is dead. Persoon is dead. Persoon gaat voort. Nee, persoon! Je gaat weg! Nee! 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 Hallo, Eternity. Hallo! Dit is net leuk! Dit is net leuk! Dit is net leuk! Nee! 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 Get die achter mij, jongen! Nee! Dit is net de bedoeling van dit speeltje. Dat ze weer achter mij, jongen, matten! Nee! Nee! Ga weg! Ga weg! Ik wil nog net deer! Nee! Nee! Ze blowen op mijn buurt! Nee! Dit wil ik net! Dit wil ik net! Dit vind ik net Oké, mooi. Het is rustig. Pff. Hallo, fan! Welkom! Fan! Want die is dan vorige week in mijn livestream. Wat wie dit? Perfect. We have solved the issue. We are very sorry about that. Ja. We are now going... Nou kan ik wel op mijn plakje zitten. Yes. We are now going to be serving some pizza. Yes, sure. Ze wil op mijn plakje zitten. Sure. Sure. Nou eet ik mijn pizza op... Oh, ik heb mijn pizza al opeten. Nou zit ik op mijn plakje. Lekker funny. Lekker funny. Dit is... What? Oh, don't be silly. Oh, nee. Oh, nee. Ik zit wel even prima. Ik zit wel even prima, Jere. Ik zit op mijn plakje. Ik zit op mijn plakje. Iemand die ziet gewoon op mijn plakje. Thanks. Nee, dit is mijn plakje nou. Ja, Nelte. Ja, erg schuld. Nee, erg schuld. Dit is mijn plakje. Dit is mijn plakje. Dit is mijn plakje. Oh. Hello everyone. This is your co-pilot speaking. Ik blijf nou gewoon op mijn plakje zitten. Dus stik er maar in. Dat is wel eigenlijk best wel uit op de station. This is your team that we are going through a thunderstorm. Oh.
We would like to ask everyone to return to their seats. Ja, ik zit nou op mijn stoel. Nou, het is gewoon pech. Zet pech. Zet gewoon pech. Zet pech. Ik zit je wel echt mooi alleenig. Pech. Zet pech. Ik zit je wel lekker op mijn stoel. Lekker van je. Ik zit lekker op mijn stoel. Ik zit nou lekker op mijn stoel. Op mijn stoel. Op mijn stoel. Ik denk dat zij straks digget. Ik denk dat ik dan een idee heb. Dat ze straks diggen. Maar ik zit nou eindelijk op mijn stoel. En ik ben er blij mee. Ik ben er blij mee dat ik eindelijk op mijn stoel zit. Tje. Uh-oh. De engine is on fire. Oh nee. Oh nee. Ik zit op mijn stoel. Dus er is niks aan de hand. We will have to land in the sea. Oh, maar wat een landen in de zee. En ik zit lekker op mijn stoel. En ik blow lekker op mijn stoel zitten. Quick everyone, grab a life vest. Oh, ik ken al een life vest on. Ik ken een life vest on, jongens. Zijn vesten voor alles. Leave a life jacket before the plane crashes. Oké. En ik zit nou op mijn plakje. Ik zit op mijn plakje. Iemand, ze binnen... Ja, ik zit op mijn plakje. I'm going to faint. Ja, ik zit nou op mijn plakje. Ik zit veilig op mijn plakje. Mami zijn vest. Mami zijn vest on, hè? Mami zijn vest. Dat is belangrijk. Het is belangrijk om het... Zwemvest om te doen. Zie jongens, ik heb een zwemvest on. Yeah. Uh-oh. Oh nee, ik ga langzaam neer. Ik ga langzaam neer. Zegt het daar. Oh. Quick everyone get on the wing. Oh nee, call my mom. Oh, jongens. We binnen nog net daar. Yes. Saves our lives. Yes, it did. It did save our life. Ja, Rowan. Oh nee, it looks like the crew did not make it though. Oh nee. Oh, dat is echt... Oh. Derde, get u zijn vakantie, jongens. Derde is, get u zijn vakantie. Ik wil lekker op vakantie. Maar nee. Nee. Wat is dit noise? Ik heb geen idee. Wat is dit noise? Uh-oh. Wat krijgen we? Ik heb geen idee wat ik krijg. Nee, we krijgen... Oh, sharks. Oh nee. Oh nee. Dan krijgen we aqua haaien. Oh nee. Mijn health is letterlijk minder dan de helft, jongens. Mijn health is letterlijk minder dan de helft. En dan moet ik hier... Oh. Oh, wat springen. Wat springen. Wat springen. Wat springen. Als dit springt, dan is dit. Wauw. We dromen naar de island, maar ik wat wil springen blauw. Want anders ga ik deed. Ik wil het deed. Dus dat... Oh. Zie je dat? Ik kom bij de deed. Ik kom bij de deed. Oh. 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 We dromen naar een island, jongens. Weet u toch nog eens een vakantie gunt, weet je wel? Weet u zijn vakantie toch nog gunt? Dus vakantie wordt gewoon nog gegund. Er zit wel een haai achter de zon, maar dan maakt het helemaal niks uit. Shit jongens, we zijn op een island. Yeah! Woep woep! Ik heb hier een houtdinkje. En moeten we heen? Ik heb geen idee. Ik volg deze persoon maar. We volgen een persoon. Waar we heen moeten? Ik heb geen idee. Wat hierop? Oké, ik ga hierop. Yes, wie made it jongens? Yes! Dit is... We het hellen. Woep woep. Waar is iedereen? Ik heb geen idee, maar ik pak een plankje. Mag ik een plankje pakken? Mag ik een plankje pakken? Nee, ik mag een plankje pakken. Ik mag een plankje pakken. Oké, dankjewel. Waar gaan we heen? Ik heb geen idee. Waar gaan we heen? Ik heb echt geen idee. We hebben wel een mooi Leeds Island. Met al je plankjes. Echt met al je plankjes. Wauw. Wat een... dit is wel een beetje duister. Dit is wel een beetje weer. We need to find food right now. And build a shelter. Yes, we need that. We need food. Yes. Altijd. There must be some food in this forest somewhere. Ja, geen idee. Maar ik weet wel waar hout ligt. En daar is eentje ervan. Dus we gaan ervoor. Find something to eat from the forest. Oké. Wat? Geen idee. Hallo forest. Wat kunnen we eten vandaag? Geen idee. Geen idee. Geen idee wat we kunnen eten. Wat kunnen we eten? Geen idee. Maar ik ben bang dat ik dan deeg. Dat is altijd een ding van Roblox Story Games, ja. Vertrouw nooit het eten.
vertrouw nooit iets eten, behalve de pizza. Ik vertrouw nooit iets eten. Want als het worst, ik is die. Neem maar van mij aan. Neem maar van mij aan. Dan is die. Maar we moeten zo'n fijn zo'n... Oh. Oh, we zijn gezellig weer bij elkaar. I found some apples for us to eat. Ja, maar ik ga het niet eten. Ik heb nog steeds wel een mooi zwemvest hoor, jongens. Wauw. Ik ga de appel net eten. Ik ga hem net eten. Ik vertrouw het net. Ik vertrouw de appel net. Ik vertrouw echt letterlijk de appel net. Ik zie wel wat hout. Oh, daar mag net in. Oké. Oh, het is een cave. Het is een cave, jongens. Oh, we moeten hierheen zeker. Want ik ga draaien. Wait. Uh-oh. What about that monster that we saw? Ja, geen idee. Wait, is it here? Ik heb geen idee. With us? Oh, nee. Oh, nee. We hebben een probleem, jongens. Discuss about the strange monster you see earlier. Ja. Oh, mijn kamer is bijna klaar. Lekker, Gerwin. Lekker bezig. Wat hierheen? Wij hebben Teske, maar wie Teske is? Geen idee. Het is Teske. Het is Teske maar een dingetje. En ik weet niet waarom zij een dingetje heeft. Maar we hebben wel een mooi zwemvest hoor, jongens. Maar we moeten hierheen. The monster we saw was scary. Ik zei yes. Wat een discussie. Ik zeg very scary. Very scary. Very scary. Wees wel very scary. Plus ik ben bezig met een weekvlog. Lekker Gerwin. Lekker bezig. Oh nee. Haha. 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 Yes. Haha. I knew it. Maar ik ben wel bijna neer. Shit maar daar. Mijn health is 42. Oh nee. I still think I saw a cliff on the hill. We would use for shelter. Ja, maar we winnen er al. I wish I had an umbrella. Ja, sad face. Dit is echt sad face, jongens. Oh nee. Oh nee. Dit is echt sad. Maar ik heb de appel net eten. Ja, als je meest de appel eten, is het begin van de helft. Oh. Ik heb de appel net eten. Oh, wow. Oh, ik eet hem nou wel. Ik heb hem nou eten. Helpt het wat? Nee, het heeft niks geholpen. De appel heeft niks geholpen. Uh-oh. Nee, uh-oh. Uh-oh. Wat we parcouren. We moeten parcouren. We moeten parcouren. Get het goed komen. Ik heb geen idee. We moeten parcouren. Jongens, je weten dat ik goed ben in stress-out parcouren. Jongens, we zijn op vakantie. We zijn op vakantie. We zijn op vakantie. En nou ben we net op vakantie, maar ben wij aan het parcouren. Dit is ja, hoe heet het? Geen idee. Maar ik helium. Yeah, ik helium, hoop ik. Escape before the cave collapses. Ben ik hierheen zeker? Oh, weer. Ja, hier. Ik weet net waar we heen moeten. Waar moeten we heen? De cave collapses. Ik heb het helle, jongens, want ik ben goed in stress-out ding. Om zo'n augustus komt de weekvlog wel. Lekker, Gerwin. Lekker bezig. Maar ik weet echt net waar wij hier moeten staan. De cave collapses. In 10 seconden. Ik ben nog maar aardig volle mensen. Help, call someone. Oh nee. Dit is Teske. Oh no. Oh no. Oh no. Uh-oh. Al die meisjes die jij rond het parcours wien. Arme meisjes. Arme meisjes. Oh nee. Arme meisjes. Maar jongens, ik heb deze, dus het komt al goed. I don't have a phone. Oh nee. Oh nee. Oh nee. En nou? En nou? En nou? Zitten we vast? Is de story fast gong? Wat moeten we dan? Wat moeten we doen? Oh! Oh! Oh, ik ben eruit! Yeah! Yeah, we just escaped! Woep! Ik ben goed hierin, jongens. Ik ben echt goed hierin. Jongens, ik ben goed hierin. Ik ben jongetje en ik ben goed in Roblox. Dat is toch een flex was must have. Jongetje hier wezen en goed wezen in Roblox. Ik kan net volle zeggen.
Net val ik in de deze. Net val ik in de deze. Oké, waar moeten we heen? Wat moeten we doen? Wat moeten we doen? Wat moeten we doen, jongens? Hier een houtstukje. Ik heb geen idee wat... Oh, er gebeurt weer iets. Er gebeurt weer iets. Oh. Oh. I feel like we are being watched. Ja. Ik heb echt tro. Ik heb tro. We are being watched. Oh no. Welke cave? Welke cave? Welke cave? Oh, deze cave. Deze cave. Deze cave. Deze cave. Ik dacht welke cave? Maar geen idee welke cave. Oh nee. Nou hebben we echt... Nee, nou mat ik een mees heli. Ik heli dit doolhof net, jongens. Ik heli dit doolhof net. Oh, wow. Ik heli dit doolhof. Ik heb doolhof hellen. Ik heb doolhof hellen. Ik heb doolhof hellen. Ik heb doolhof hellen. Ik kijk om een doolhof hellen, jongens. Yes! Woe! Kom er nog levende meesken uit. Uh-oh. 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 Of net uh-oh. Oh, ik dacht uh-oh, maar nee. Maar snel je van alle meesken. Uh-oh. Ja, dat was net invallen, hè, Anna? Anna, Dat was echt net doen. Dat doen wij net. De mees is collapsed. Omgewien mede, jongens. We hebben gewoon hellen. We hebben het hellen. Nou, alle drama hebben het hellen. Wat wij met het land nou geen idee. Wat een houtverzameling? Nee, we moeten nog steeds geen houtverzameling. Nog steeds geen houtverzameling. Jongen, nog steeds net. Jongen, nog steeds geen houtverzameling. Heb ik geen zin in. Heb ik geen zin in om hout te verzamelen. Ik heb zo'n idee hè, dat deze twee vrienden binnen van elkaar. En ik nou buiten de sleutel. Dat ben ik gewoon vat. Dit is gewoon net eerlijk. Dat is goed toch net. Oh. Hey guys, we shoot. What? Ik ga wel zeggen, Hang on. Waar is Anakundin? Oh nee, we moeten iemand helpen. Teske! I think the monster kidnapped them. Oh nee. Oh nee, we moeten iemand redden. Oh nee. Oh, ik weet waar het is. Ik weet waar ze is. Ik weet waar ze is. Ik wist het. Ik weet waar zij is. Ik weet waar ze is. Weet je hem? Dan wordt de cage. De kooi. De kooi. De kooi. Waar ze hier zit. Dat is Jere. Dat is Jere. Zelfs ik weet dat. Dat is de kooi. De kooi. De kooi met Jere. De kooi. Sja! De kooi. De kooi. De kooi. Yes! Found it. Woep woep. Even woep woep. Even woep woep. Even een woep woep, jongens. Even een woep woep. Oh nee. Find a tool from the plane wrecker to break the cage open. Ja. Thanks. Ik doe het wel weer. Zal ik het dan? Oh nee, Teske geeft mami maar. Teske, ja. Teske, dit is... Ik weet het. Het is... I don't know where it is, though. Zo, even, jongens. Zo, even... Teske is zo'n typen. Maar we gaan gewoon... Het is wel echt spannende muziek, jongens. Spannende muziek. Wat toch hier ergens wezen? Of waarin we nou... we gingen gewoon een rondje rennen, denk ik. Ik denk dat wij gewoon een rondje rennen met Teske. Gezellig wandelen met Teske, jongens. Gezellig. Gezellig. Shit, het is je wel. I knew it. I knew it. Ik wist het. Ik wist het. Ik wist het. Gewoon het stroom volgen en dan komt ze er. Bam, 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 bam. Ik heb zo'n idee, hè. Dan pakken we dit ding, ja. En dan,
Ja, we hebben hem. I found a two which washed up on the coast. Ja, jongens. Ik klik erop. Thank you. Oh, nee. Yes, no problem, Anna. No problem. That monster was really scary. Oh, nee. Oh, nee. Anna en ik ben onlinnig. Van alle teammates. En nou? En nou? En nou? En nou? Oh, jongens, daar wie het. En we hebben dit hele Aron Saroen om daar te komen. Wauw. Wauw. We hebben een heel Aron om daar te komen. Ik ben er nou dat ik me dom had vielen of dom had vielen. Maar ik ben weer aardig dom vielen. En nou? En nou? En nou? En nou? Ik heb geen idee. En nou? Ik heb geen idee. Waar bent we dan? I am not feeling so well. Oh nee! Oh no. Oh nee. De apples were rotten! Ja, ik wist het! Ik wist het! Ik wist... Ik wist het. Oh! Dit is ik hier nog shame zijn. Die appels ben rot, die mag net eten. Wat doe ik maar mee bakken? Ik eet hem op en ik get deel letter in de game. Ik ben nog net teleurgesteld op me met mezelf uit wezen. Of net teleurgesteld. Dit is, ja. Dan gaan wij verder, jongens. Wij gaan verder met orenspultje. Wij gaan verder met orenspultje. En wij zijn nou toch een beetje op het eilandteam wissel. Op het eiland gebeuren. Op het eiland. Dus wat wij gaan doen is... Bam! Escape the Pirate Island lobby. Iceland lobby. Want je weet dat ik vet goed ben in je parcours, hè? Dat weet je hem gewoon van mij. Sorry, die moest hebben. En dus ik dacht, we gaan lekker... Escape the Pirate Island op iets van. Want... Why not? De muziek is al heel mooi, jongens. We hebben piraatje en bootjes. Wauw. Jongens, wij gaan ervoor. Welcome to Pirate Island. Thanks, man. Get into the ship and try to fall. Thanks. Oké. Thanks, makker. Thanks, makker. Nou gaan wij parcouren. Want parcouren is leuk. Parcouren is leuk. Boarding in 3, 2, 1. Oh. Have a safe journey. Thanks. Thanks. Ik wil crack erop springen, maar... Thanks. Thanks. 5, 4, 3, 2, 1 en boom. Hoop ik. Ik heb maar iemand... Ik ga achter te stuwen, want ik ben cool. Ik ben cool. Ja, ik ben heel cool. Ja, jongens, ik ben cool. Oh. Ja, ben je voet. Wauw. Wat maak je bij een mooie rondje, wauw. Prachtig veel. Kijk als nou in Friesland best. Wees op een zeilskip. En dan gewoon varen. Want varen is leuk, jongens. Varen is heel... Oh my god, ik heb gewoon net goed slapen, oké, jongens. Kijk, ik niks ervan. Maar we gaan maar... Banda, ga ja, gaan wij dit van. Oh, we zijn er al. Thanks. Uh-oh. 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 Oh nee.
Oh nee. Oh nee. Oh nee. Get it goed, kom jongens. Ik heb geen idee. Get it goed, kom. Woep. Pam, padam. We made it inside, yes! Climb up and don't fall off the bridge. Oké. Thanks. Thanks, makker. Thanks, makker. Thanks, makker. Ik ga met mijn best friend ga ik parcouren, denk ik. Waar moet ik heen? Moet ik hierheen? Oké, ik ga hierheen. Wee. Wij gaan vet goed parcouren, want dan ben ik vet goed. Oh, ben ik vet goed in. Ik ben vet goed in parcouren, jongens. Maar wat even zin. Wauw. Oh, zeg je hem dat? Oh nee! Krijg die oh, nee. Krijg die laatste. Krijg die laatste. Je zegt het. Nee. Nee. Haha, lekker funny. Nou ga ik hem hellen. Hoe? Waar ben ik heen? Oh. Deze jumps kennen wij wel. Denk ik. Ja, ja. Wauw. Ik heb gewoon, jongens. Ik heb heel stiekem. Heb ik in mijn vrije tijd. Mijn vrije tijd heb ik je veroefend. Maar dan weet je hem net. Dat is mijn geheim. Ik ben beter voor Jim. The green goo is deadly. Oké. Thanks. Makker. En dan leeft er wel een slang in, hè? Thanks. Dit is hier ik nodig in mijn leven. Dit is hier ik nodig in mijn... Nee, ik wil geen magic carpet. Daar heb ik geen zin in. Ik heb geen zin in een magic carpet. Ja, alle dingen misschien wel, maar ik net. Ik heb er echt totaal geen zin in. Oké, daar geef ik voor. Ik heb hier doorheen. Jo, uh-oh. Gaat dit goed komen? Nee. Bijna goed. Dit ging bijna net goed. Oh. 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 Je zegt het. Ik ken dit. Ik ken dit. Ik ken dit. Oh. I thought getting hit by minecarts. Oh nee. Uh-oh. Ja, hoe geven we dat dan? Oh nee, want eerst gewoon normaal parcouren, weet je wel? Dat jet er nog bij. Springen! Oh. Ja, in de lava. Perfect. Yes. Dankjewel. Dan ben ik daar. Oh, ik leef weer. Ik leef weer! Ik leef weer. Tjeng, ik hier wat heen en dan boefje. Sahieke. Zo moeilijk wie dit net. Oké, dan gaan we weer verder, jongens. We gaan weer verder. Nee! Wat ik nou? Nee, ik moet hierheen. Toch even bij mag heen. Nou, gaan we hierheen. Weet je wat ik nou heen? By the way. Oh, daar. Doei! Dat Famke moet ik proberen, maar ik wil die beter in. Oké, we wachten eerst tot die minecart voorbij is geweest en dan maar springen. Wauw, jongens. Ik ben zo goed in parcouren en dit... Hi, ik ben terug! Hoi, Black Ninja. How you doing? Hij is lekker eten. Dat is wat cools mist. Daar is het wat cools mist. Oh. Jongens. We binnen op een eiland. Daar zetten we mijn mooie glasje bij. Zo. En we kunnen weer verder. Ik weet niet hoe ik dit kan hellen. Maar gewoon wat pasta. Lekker man. Lekker pasta. Dat weer mijn stem die nou verkrekt is. Dit jet net bij water, oké? Gaan we hierin. Wauw, mooie waterval, jongens. Wauw. Ja. Ik heb hem hellen. Poep. En dan sa. Dit is perfect. Ga ik iets halen? Ja hoor. Huppakee. Dan hebben wij die... Ja, ik zie het perfect. Let's board the ship.
We're gonna board the ship. We board the ship. Uh-oh. En nou? Ja, dan ging ik dit. Ik wist het. Ah, ik wist het. Ik wist het. Ik wist het. Blijf wel een beetje lang die lezen. Oh. Nee, ik wil geen skip stage. Heb ik geen zin in. Oké. Woep, woep. En dan woep. En dan woep. Je maakt dus een troll. Oh, ik moet op de stin staan. Oh. Ik snap het niet meer. Volgens dat ik dit helly. Ik ben wat stin dieren oorhinnen. Ik moet er wat tussen tro. De muziekje past er echt perfect bij, ja. Sir, ik ben echt even in de war. Confusion. Ja, ik hier echt confusion. Ik hier echt confusion. Ik snapte er echt helemaal niks van. Ik snapte er echt helemaal niks van. Wee, wee. En dan blablabla. We zijn al on the ship. Ja, jongens, ze moesten de wien maar griemen. Dat is wel een beetje... Oeh! Beetje wien. Ja, jongens, op touw. Je moest heel geconcentreerd wezen. Als het net is, dan ben je net zo pro als ik. Dan ga ik omheen. Oh. Wat aan deze kant. En met hinnen. Moet ik hier hinnen? Ik moet daar hinnen. I guess those bears are deadly. The trick is to stay in the middle. Oké. Shit, to stay in the middle. Gaan we. Gaan we. Tja? Ik heb het dingen. Ik ging gewoon net dingen. En dan ging ik omheen. Jongens. Ik ben zo goed in parcours. Meestal gaan versteld staan. Dat glitcht een beetje. En nou? Ik moet hier rennen. Oké. Wee, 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 wee. We made it out alive. Oh. Step on the green press to play more friendly games like this. Oh, we hebben hellen. We hebben hellen. Ik wil mijn muntje wel hellen. Mijn muntje. Yes, ik heb een badge. Weet je wat al leuk is? Om helemaal omheen te gaan, maar dit. Wat is dat door? Tje! De kistje hoe de maker die game het maken. Wauw. Wauw, de spawns op een boordje daar. Wauw. Tje, jongens, daar spawns. En dan is daarheen en dan is op een gegeven moment besjeren. Ik weet niet hoe, maar... Wee, wacht. Tje. En dan is daar. Tje. Wauw, maker. Maker van de game. Dan is je geen jou bezig. Goed zo. En nou is het dit op een... Ik weet net of deze yellow pad ooit voortgaat. Zet de shit net. Oh bol, ik heb geen idee. Maar jongens, dat weer. Deze, hoe lang ga je streamen? Ik heb het 8 uur streamen. En dat was maar dan. Linkje zit in de chat bouwen. Dat is maar dan. Maar, we hebben deze al clear. Dus wij gaan naar de volgende game. Naar de volgende game. De volgende. En, dat is... Escape the Pirate Game. Wacky Wizards van. Ik heb een idee. Het is gewoon combine drifted ingredients and brew your potion, then drink. Different ingredients combinations make different potion effects. Dus wij gaan een echte hekswezen, jongens. Wij gaan een echte hekswezen. En ik weet niet wat dit maar vakantie te maken heeft.
Maar we hebben 10 gems. Claim. Claim het. Oké. Welkom in potion. Ingredients. We pakken een poedelnoedel. En een brain. En dan spawn potion. Noodly zombie potion. Get drinken. Ik ben nou een zombie. Ik weet net of dit for you. Oh. Thanks. Oh, iemand jouwt mij iets. Oh, yes. Amazing. Mijn hol is er al. Ik ben onzichtbaar. En, ik lees. Dit is, ja, ik lees nou. Ik moet respawnen. Ze is weer. Volgens mij reset dat je popje, ja. Your cauldron, thanks. Oh, wacht, reset player. Oh, ik ben er weer. Hallo, ik ben er weer. Yeah! Oké, jongens. Wij gaan, drain. Wij gaan drainen. Wij doen oren. Wij doen oren potions. Oh. Wat wij gaan doen is, we doen een eer erin. We doen een fairy erin. En we doen een rotten sandwich erin. En dan spawn potion. Unresolved size squirting potion. Drink. Ik ben nou de heet Grutter en Liter. Wauw. Reset de karakter. Oh. Reset de karakter. Wauw. En ik heb een poepje letten. Dit is perfect. Dankjewel. Dit is dat. Jongens, wij gaan weer naaien. Oh, wacht. Wij kunnen ik nou een giraffe hoeven in dan. En dan een poolnoedel. Sloof, hoef en poolnoedel. We gaan nu spawn potion. Unresolved size noodly hoof potion. Wauw. Er is niks gebeurd. Ik ben weer de heet Grutter en Liter. Reset player. Oké, drain the potion. Wij gaan er nou in dan een sandwich. Een fairy. En een poolnoedel. Spawn potion. Een noodly cloning farts potion. Kun je het optrekken? Oh ja. Nice. Ik heb dan gewoon een mini snack hier. En nog een. Wauw. Ik poep mezelf uit. Ik weet net of dat de bedoeling is van... Dankjewel. Dit is wie echt een goed ding. Wat we hier nou is een rotten sandwich erin. Een brain en een noodle. En dan doen we echt nog een giant's ear erin. En dan geven we shit wat hij maakt. Spawn potion. Een iron ragdoll potion. Drink. Oh ja, wauw. Oeh. Ja, wauw. Misschien hoe breed ik ben. Ik ben echt breed nou. Ik ben echt breed. Deze doen we 7. Load. Unnamed potion. Unnamed potion. We noemen sexy potion. Load. Spawn throw potion. Nee, ik wil geen throw potion. Reset player. Oké.
Wat wij in ieder geval is een brain. En dan... Oh. Spawn potion. Unnamed potion. Oh, het werd hetzelfde zeker. Ik ben al een dikke zombie worden. Dus als ik hersenen broek, werd ik een zombie. Maar nou werd ik een dikke zombie. Maar als ik nou een fairy nog erin doe, wat dan? Spawn potion. Drinken. Dan werd ik nog breder. Oh, ik krijg iets hoods. Nice. Dit hier ik echt nodig, jongens. Dit hier ik nou echt nodig. Oké, wacht. Als ik nou oh, die is mijn potion book. Mijn potion book. Oh, nee, potion. Dit is zombie. En dan load. Maar dan doen we even drain. Al die ding. We doen een sandwich erin. En een fairy. Spawn potion. Cloning farts potion. Oh, daar kom ik weer. Ik snap hem. Ik snap hem. Maar wat nou als we een giant's ear erin doen en dan een giraffe hoof? Spawn potion. Een cloning fart stall potion. Ik ben Grut. Oh ja, wauw. Dit is me in real life. Ik ben lang. En dan poep ik mezelf uit. Dit is echt... Dit hier ik mezelf nodig. Oh. Reset player. Hallo? Kan ik staan? Yes. Ik begin dit te drainen. Oké, ik ga drainen. Wat wij erin doen is een poolnoodle. Poolnoodle en een fairy. Spawn potion. Een noodly tiny potion. Ik ben leeds en ik ben noedelig. Ik ben al leedser. Wacht, kijk hem nog leeds. Kijk ik mezelf nog leedser, maatje? Nee. Dat is nou jammer. Nou weet ik wel leeds. Wacht, we gaan even drainen. Drainen. Wat we erin doen is een... want dit kost allemaal Robux. Oh, wat? Click to purchase this premium ingredients. Gems. Nee, ik hoef geen gems. Oké. Spawn throw potion. Potion book. Save potion. Unlocked spells. Kan ik ook unlocked spells doen? Ik kijk idee. Tiny potion. Zombie potion. Of zo tiny head potion. Misschien ook veel potions te binnen. Jemig. In aardig wat potions. Oké, dan weer de noodle erin. De noodle en de giant ear. Wat krijgen we dan? Spawn potion. Oh, dat is de iron potion. Volgens mij. Ja, dan wil ik echt gewoon dit. Maar als ik dan drainen. Dan doe ik een giraffe hoof. En dan nog een giraffe hoof. Spawn potion. Een speedy potion. Oh, dan kan ik snel draven. Nee. Oké. Wil ik nou een rotten sandwich erin doen? Spawn potion. Een speed slowly hoof potion. Oh nee, nou ga ik echt vet langzaam. Wat ik nou een fairy erin nog doe? Spawn potion. Leg day slowing hoof potion. Drink. Get a shin. Ah! Wat ik nou een brain erin doe? Spawn potion. Een zombie leg day slowing hoof potion. Ja! Oh, dit is echt... Oh. Maar nou doe ik een giant ear erin. Wat is het dan? Een enjoying head leg duo hoof potion. Oh ja, wauw. Maar dan doe ik nou weer een sandwich erin. Spawn potion. En your head leg squirting slow hoof potion. Oh nee, nou poep ik. Oh nee, dit is net de bedoeling. Maar doe ik weer een giraffe hoof erbij in.
Spawn potion. Nou poep ik, dit is net niet mijn bedoeling. Oh. Ik wil weer een noedel erin. En Charge Hoof Potion. Oké, jongens, we beginnen met drinken. Nou, we beginnen te resetten. Uppakee. En dan drainen. We beginnen eens even drainen. We beginnen eens even drainen. We beginnen shin. Ik weer iets uit heli. Of net. Ik denk het net. Die persoon gaat wel heel snel. Eén klops invasion. Oh nee. Oh nee. Oh, ingredients. Oh nee, wacht. Dit is net dit is mijn cauldron. Dit is mijn cauldron. Oké, wat ik erin doe. Wacht, ik doe 2 keer. Oh, ik doe die erin. En een fairy. En dan nog een fairy. Spawn potion. Een leg tiny potion. Maar... Ja, ik ben tiny legs. Maar als ik de hele tijd de fairy erin doe, wat dan? Gebeurt niks. Een tiny leg noodly potion. Een noodly potion, hè? Noodly. Nou ben ik nog lietser. Ah! Maar mijn giraffe hoevering. Nou ben ik nog lietser. Spawn potion. Neck potion. Oh ja, wauw. Dit is niet mijn bedoeling. Dit is niet mijn bedoeling. Reset player. Oh, dat vind ik mooi. Dit vind ik mooi. Wacht, ik weer een poederol erin hoor. Tiny leg day noodly neck potion. Gaan we. Dit vind ik wel leuk. Dit vind ik wel leuk, reset player. Dit vind ik wel mooi. En wat even drainen. Wat wij doen is alleen maar... Oh nee, ik geef fairies erin. Drop item. We doen een giant ear erin. Nog een giant ear. Spawn potion is een giant potion. Nou worden we vet grut zeker. Ja, Jer. Ik wist het. Ik wist het. Groeien we nog grutter? We groeien nog grutter. Oh nee, dit wit. Nog een giant ear. En dan nog een ear. En dan een fairy. Spawn potion. Een giant unresolved size potion. Oh nee. Ik glitch nou een beetje. Deze persoon denkt echt van wat gebeurt hier. Die persoon denkt echt van wat gebeurt hier. Ja, ik krijg niks aan dat ik drain. Oké, drain. Wacht, reset player. Nou doe ik, wacht even. Nou doe ik die erin, een giant ear. Doe ik echt wat aardig giant ears erin. En dan een noodle. Spawn potion. Een giant iron compotion. Drinken. Ik ben echt dik. Ik ben echt dik. Ik ben echt dik. Hoop ik. Denk ik. Ben ik dik? Ik ben dik. Ik ben dik. Ik ben dik. Ik ben dik. Ik ben echt dik. Ik ben dik. Oké, wacht. We doen dan een giraffe hoeverin. Een tal. Dan werden we echt nog tal. Yes, we winnen breed en lang. Dit is altijd al wat ik wil hebben. Reset player. Drain. Giraffe hoef. En dan een giant ear. Een tal. En dan... Wat een sandwich. Spawn potion. Een squirting tal potion. Hier kan gewoon makken. Yep. En nou poep ik. Maar als de poederol erbij doe, wat dan? Een limp tal potion. Oh. Ja, dit... Ja, wauw. Ik ben een beetje lomp. Had ik nou als je een giraffe-hoevering doe, wat dan? Een limp high heal potion.
Denk potion. Dit vind ik wel leuk. Dit vind ik leuk. Dit vind ik leuk. Wauw. Dit is geweldig. Wat ik nou weer een giant eerder in doe. Wat dan? Een giant lamp heal potion. Drink it. Ja, wauw. Amazing, jongens. Wauw. Wauw. Geweldig. Yes. Dit woe ik. Dit woe ik in mijn leven. Yes. Yes. Gewoon yes. Maar jongens. Helaas. Ben wij nou op het einde van deze livestream. We hebben heel veel lol. We zijn op vakantie geweest. Dat is heel erg leuk. We zijn op vakantie geweest. Wat? Nou ja, ik ging dit tron appel. Maar ja. Maar jongens. Ik zou zeggen, dankjewel voor het zien. Ja, alsjeblieft een like. Abonneer op Chill. Kom in de Discord. En dan zou ik zeggen, jongens. Tot de volgende keer. Helaas is er nou even 2 weken geen livestream. Helaas. Ik ben op vakantie. Maar er komt wel een aflevering. Dus als je hem die aflevering als je... Ik ben nou op vakantie. Maar jongens, alvast een hele fijne vakantie. Abonneer op Chill. Jou te like. En jongens, dat zei ik. Doei doei. Wacht. Doei doei.